Voor de duidelijkheid, de markt aan de Jodenbriestraat is ingaande gisteren stopgezet. Alle andere markten zijn open, de groothandelaars die in de centrale markt komen van 3 uur tot 8 uur, dat gaat normaal door. Maar, iedereen die verkoopt aan de Jodenbriestraat, daar is alles stopgezet. 2, de verkoopunits aan de waterkant, waar men in de middaguren wat kon, gedurende 24 uur wat kon eten of drinken. Daar worden dan de units gesloten vanaf 6 uur middags tot 6 uur morgens. Ja? Dus vanaf vandaag, 6 uur, is dan alles dat aan de waterkant is, tegenover de centrale bank, toch, gesloten tot 6 uur de volgende dag. Ja? En dan is daar alles gesloten, daar komt niemand daar. En ten derde wordt er dan weer een beroep gedaan op de mensen die huisfeestjes hebben en hun huwelijken, om die feestjes te verschuiven naar een nader te bepalen datum. Staat u bij de toer met in het Surinaams te zeggen? Awoyo sada Jodenbriestraati, toch? Vanaf is de atapu. Dus no wasma no mag seer san moro in tenti of tep tafra na Jodenbriestraati. Atapu en skoutu oluko astor dat ook toe. A tweede wang, de Maasai Seri, Abraseifu, Centrale Bank, Sobun Watrasi, de unit Sadape, de maat beta opo herde herneti, toch? Vanaf tide 6 euro, komi tamara mate 6 euro, vanaf tide, toch? Neti dape tapu. De maag ososo te dieting, 6 euro mate te komi 6 euro bakana, de maag serde sani pesma kanko baide san tjagwe, of de makasena nyan kongi of adrien kongi. You no max don dape. En baka 6 euro neti a tapu te komit 6 euro manting. En a derde wang, dat we aksi alasma na nga lespeki fasi. De wang say fa yari, ef dap chinere bigi wang, no so yong wang alamala. Te wo fa yari o horu fesa, o horu dansi. Skoifeng komit wang ting te alasan kontiri baka. En de massa wat op de trouw, toch de bigi fessa voor de trouw, skoifa fessa te alasan kogus te bakken in a koningin. Wij krijgen nog steeds een heleboel geluiden van samenscholingen. Vele malen meer dan de gestelde 100. Vaak genoeg zijn deze samenscholingen op plaatsen die de mensen gewend zijn. Daar worden dus andere maatregelen getroffen, zoals de districtscommissaris dat zo net heeft bekendgemaakt. Onder andere van Waterkant en andere plaatsen, onderon. En ik noem die dingen, zodat men weet dat het op gelet wordt. En de politie heeft een aantal keren ook al opgetreden hiertegen. Elke keer is het goed gegaan. We vragen de mensen, wacht niet totdat de politie komt om op te treden. Zorg ervoor dat je daar niet gaat. Toch? Dan hebben wij dit probleem niet. Ik moet zeggen dat wij ook rapportages hebben dat ook politieke partijen bezig zijn in hun politiek voering en geen rekening houden met dit soort zaken. Niet zo lang geleden hebben wij begrafenissen gehad in het binnenland waar er meer dan 400, 500 mensen aanwezig zijn geweest. We hebben begrafenissen gehad waar personeel of mensen vanuit Frans-Guyana, de diverse plaatsen van Frans-Guyana zijn gekomen, van Suriname zijn gekomen. En u zult begrijpen dat het altijd een moeilijk ding is om mee te dealen. Maar we vragen echt de medewerking van ieder om dus zich te houden aan de regels die we hebben gesteld. Het is moeilijk voor ieder, maar ook is het belangrijk dat wij dus ons allemaal inzetten hiertoe.